Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Oud-minister van Financiën George Yamelodine is op Curaçao. Hij werd overgedragen door de Venezolaanse autoriteiten aan de justitiële autoriteiten van Curaçao. Leden van het Curaçaose arrestatieteam hebben hem in Caracas opgehaald en naar Curaçao gebracht. Yamelodine wordt onder meer verdacht van betrokkenheid bij de zaak Maximus. Hij wordt ervan verdacht samen met anderen opdracht te hebben gegeven voor de moord op Helmin Wiels op 5 mei 2013 en daarvoor te hebben betaald. Yamelodine is direct na zijn aankomst op Curaçao in verzekering gesteld en zal zo spoedig mogelijk worden voorgeleid voor de rechter-commissaris. Gouverneur Lucille George Wout opende het nieuwe parlementaire jaar. Curaçao maakt extreem moeilijke tijden door, zo zei ze namens de regering. Daarom moet er meer geïnvesteerd worden. Economische opleving is het toverwoord. Curaçao heeft veel problemen achter de rug. Onder meer het wegvallen van de relatie met de Venezolaanse economie, maar ook het Venezolaanse toerisme. En daarom moet er vooral geïnvesteerd worden. En een van de plannen die werd genoemd door de gouverneur is het instellen van een duty-free zone in het centrum van Curaçao. De politie heeft de afgelopen dagen veel mensen aangehouden die ongedocumenteerd hier op Curaçao zijn. Dat betekent vooral Venezolanen zonder de juiste papieren. De afgelopen dagen zijn er 58 mensen opgepakt, waaronder 39 vrouwen die werkten als zogenaamde trago-meisjes. Volgens politiewoordvoerder Imro Zwerver is de opvang geen probleem. Er is voldoende ruimte, maar gaf hij aan dat het terugsturen naar Venezuela de komende tijd vooral versneld zal gebeuren. Financieringsorganisatie Credits Curaçao heeft de 1 miljoen grens bereikt. Dat betekent dat er al meer voor 1 miljoen gulden aan financieringen uitstaan bij bedrijven op Curaçao. 21 nieuwe bedrijven en 11 bestaande bedrijven. Credits Curaçao opende haar deuren in april van dit jaar. Gisteren werd gevierd dat er 1 miljoen aan financieringen is uitgegeven. Minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina is blij met het werk van Credits Curaçao, omdat het volgens hem bijdraagt aan de ontwikkeling van de economie van Curaçao. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.